Doe 3. 3? Ja. Hoog. Doe. Ja, perfect. Kijk, het begin maakt geen schijn van kans. Ik zeg toch, je tribbelt toch? Remy. Valse start. Maakt niet uit, ga door. Ah, ja, fuck man. Hij zegt ik ga pakken. Hij zegt ik ga pakken. Ja, makkelijk. Ja. Matten! Nek! Dat is gelijk man. Nek! Ja, je gaat hem pakken. Easy. Je rijdt te vroeg. Later. Roes. Auwa! Daar zo. Ja. Wat gebeurt daar?